zijn we weer in de Wisseloord Studios in Hilversum om een classic track te bespreken. En dat is het zeker. Dikke nummer 1 in Nederland, de grootste hit van Caro Emerald. Het is A Night Like This. Welkom in de studio hier. Wie heb je meegenomen? Met wie gaan we deze track bespreken? Ja, dit zijn de producers van de track en mijn zakenpartners. We hebben ook samen een label. Dus we doen Jan en alles David. met z'n drieën. Toch? Ja, Jan van Wieringen en David Schreurs. Kun je de middag nog terughalen dat je het inzong? Want volgens mij was het even tussendoor snel. Ja, toch? Dat was allemaal voor mij heel erg nieuw. En ondertussen had ik ook nog wel een soort van gewone baan. Of baan als zangdocent werkte ik ook nog. Dus het was gewoon heel druk. En dan moest ik tussendoor ook nog komen opdraven om die dingen in te zingen. Wat ik natuurlijk heus leuk vond. Maar dat kwam niet altijd even goed uit. En zij waren ook altijd weer van, oh ja, kan je anders nu over een half uur Ja, of zo? precies. Okay, Ja. Zo ging dat. En ik kan daar niet zo heel goed tegen. In het algemeen niet. Dus in welke bui zong je dit liedje in? Ik was best heel gefukt. Ik dacht ook echt, ja, sorry hoor, dit gaat... Huh? Je kan echt gefukt Ja, ik binnen was al. echt best En er was echt ook weinig tijd om het te doen. Dus moet ik dan voorstellen op tas neergooien en zo, nou kom op jongens, dan moet ik inzingen, dan kan ik weer Beetje. verder. Beetje dat. Ja. Oké. En ook weer niet gelijk door hoe geniaal die was. Ik dacht, dan hebben we alvast een ruwe. En dan gaan we later gewoon goed opnemen. Ja. En dan, dat is gewoon die magie van zo'n eerste take die er dan in zit. Dat wil Ja, ik dan wel even horen. die felheid hoor je gewoon Ja. er heel erg Ja. in Ja, terug. is dat, Zo van, ik heb er geen tijd voor. Wacht even hoor, dan zetten we jou even op solo. From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards. Cards? And Heel you Cards, are ja. over softly moving past Maar is the jou wel eens guard. opgevallen dat Caro sowieso switcht per nummer tussen Engels accent en Amerikaans accent? Is dat echt? Ja, bij sommige dingen dat vindt ze dan lekkerder klinken. Wat ook dan zo is. Zing je hem nu ook lager? Omdat hij zo Ik hoog zing is? hem altijd een halfje lager, ja, Dat er echt live. iets meer rust in komt. Ja, maar als ik een ochtendradio moet doen, dan gaat hij nog een halfje lager. Oh, echt? Ja, het is echt een heel hoog nummer voor mij. Oh, wat grappig joh. Ja. Waar is het album opgenomen? Want we zitten nu achter een hele mooie mengtafel van een hele dure studio. Ja. Hadden jullie toen niet middelen? Of was het... Nee. Dus bij Jan thuis hebben we heel veel uitgewerkt. Ja, En op bij één mij hoog in de thuis, pijp. Gewoon in de één hoog in de pijp. Ja, en no budget, maar ik had één microfoon. Ja? Hele En, toffe. ja, wel een goeie. Dus we zijn ook gewoon daadwerkelijk moesten piano opnemen. Dan huur je dus niet de studio in en dingen, maar dan ging je naar een bevriende pianist toe. Met je laptop en je microfoon. Eén microfoon. Ja, maar letterlijk dan. En zo zijn heel veel van die dingen ook gewoon opgenomen. De belangrijkste sample, want het is een sample, die je de hele plaat doorhoort, is de Mellotron, zeg ik dat goed? Ja. Hoe oud is dat apparaat inmiddels? Uit Ja. 64 of zo? Ja, misschien wel ouder. Flink Dus oud vrij ding. oud. Nou, dat zie ik ook wel in de commercial die ik heb gevonden van het apparaat, waarmee het werd gepresenteerd aan iedereen die dat wilde weten. Waarbij je de Mellotron ziet. Waarbij een beetje, ziet er een beetje uit als het orgel wat je vroeger in de huiskamer had staan. Wat met de linkerhand speelt iets, dan komt er een compleet orkest uit. En op de rechterhand kan je een soort solo erbij spelen of zo, Ja, toch? klopt. Ja. Het klinkt heel cheesy, maar het was revolutionair toentertijd volgens mij, Ja. dit hele idee. Want het stond allemaal op bandjes. Ja, Klopt dat? het is een oude sampler eigenlijk. Het zijn bandjes, het was voor opgenomen, dus ze hadden een orkestje opgenomen. En die banden kon je dan kopen en dan kon je bij een cocktailfeestje eenmalig de blitz maken. Ja, precies. Dan leek het alsof je heel goed kon spelen, Ja, toch? Dat was een klopt, beetje het idee. En die tapes, er zijn dus meerdere liedjes op geproduceerd. Kelly, Strict Me heeft het ook gebruikt. Ja. Veel. Take Komt That ook uit heeft het het wel apparaat. gebruikt ook. Ja. En het zit ook prominent in jullie liedje. Ik kan het mooi laten horen hier. Dat is puur dit ding. Het gaat eigenlijk gewoon de hele tijd. Je drukt eigenlijk die toetsen en dan blijft gewoon de hele tijd lopen. Je kan wel andere akkoorden ermee spelen. geloof Ja, en ik wat heb er een beetje gebeurt. lopen clearen nog wel met minor major en dingen. Dus ik heb er is iets aan getwinkt, Ja? maar in principe zijn het gewoon, is het gewoon de presets of de tapes zeg maar, van die muziek. Ja, uit het apparaat. Ja. Maar dan komt het mooie, en daar wil ik je ook echt een compliment voor geven. Hoe jullie vervolgens het nummer verrijkt hebben met geluidjes die je, nou ja, waarschijnlijk als je nu zit te kijken naar deze video nog nooit hebt gehoord. Maar dan zit het helemaal, ik zie jou al lachen. Waarschijnlijk is het al het werk geweest om het erin te zetten. Maar ik vind het zo ontzettend knap gedaan. Dus ze zitten vooral links daar voor mij op het mengpaneel. Misschien is het leuk om dan juist ook die sample dan uit te zetten. Zodat die is dan niet meer het hoofdverhaal. Die zet ik nu uit. From where you are, you see the smoke start Er komen to ineens allemaal rise geluidjes where boven. they play Het orgeltje. cards. And you Dat was mij nog nooit opgevallen. Hij zit er toch best wel prominent hij in. zit er Ja. best hard in. Het basje natuurlijk. Ja. Dit geluidseffect. Ja, en nooit opgevallen, maar dat je ding dubeffect, komt ineens altijd leuk. tegen. Hier de pluk strijkers. Toch? 1,
Ja. En dan ook weer zo'n kenmerkend soundje vlak voordat hij hier naartoe... Wow. Ja, hoe kom je erop? Weet je dat soort dingen? Lekker 90s fun, leuk toch? Kijk, hier hebben we de blazers. En dan komt er eindelijk het geluidje wat me nou wel opgevallen was. De harp. Ik heb jullie wel eens horen zeggen dat het iets weggeeft van een slager, deze plaat. En toen dacht ik echt zo, nou, als ik ergens niet aan heb gedacht, dan is het aan een slager. Wat is een slager aan deze plaat? Als je dit nummer anders arrangeert, dan heb je gewoon kan je zo in de varkensstal mee aan de slag. Oh, is dat echt? Ja. Ja, maar dat zie je ook als ik in Duitsland optreed. Ja, wat gebeurt daar? Dan gaan ze dit doen. I never dreamed it, have you ever... Doen ze dat. En ineens wordt het daar ook een slagernummer van. Ja. Maar dan denk ik dat ik ook wel een beetje inzie waarom dit zo'n grote hit is geworden. Misschien wel de grootste. Als je dus zowel dit nummer op North Sea Jazz kan spelen, als dat je het kan spelen op een Duits slagerfestival, dan heb je voor mij een redelijk brede hit geschreven, toch? Is dat is een mooie conclusie? Dat is denk ik echt waar. Ja. Als ik jullie een instrument zou laten kiezen, gewoon een nummer waarvan je denkt van ja, als ik aan dit nummer denk, aan een Night Like This, dan is dat instrument kenmerkend voor me. Of daar was ik heel trots op, of tof dat het erin zit. Wat zou jij zeggen, Karel? Ja, kijk, die piano is natuurlijk wel echt heel prominent en heel belangrijk voor het nummer. Dat maar voor mij dat ding, ja. is de drums gewoon wel key waarom het gewoon toch een tof nummer is en niet een heel flauw nummer. Dus ik kies drums. Oké, wat zou jij kiezen? Ja, ik vind de strijkers in de refrein heel vet, omdat dat een sample is die eigenlijk in een andere toonsoort staat en ook hele andere akkoorden heeft. Of niet een andere toonsoort, maar het klopt niet helemaal met de akkoorden van het nummer. En het voelt alsof het wel klopt en het geeft daardoor een beetje een soort harmonische spanning die ik ook te gek vind van heel veel sample producties, zeg maar. Cool. Dat ding bedoel je? Ja. Waar komt het uit? Weet je dat nog? Het is een sample CD, ik weet niet meer welke. Pop and Love String Thing. Ja. Dat weet hij dan weer. Die gemaakt zijn om gewoon te gebruiken in je productie. Ja. Wat zou jij kiezen? Wat ik leuk vind is het geheel, zeg maar, ook van je hebt bijvoorbeeld hier strijkers en het compleet heb je weer compleet andere strijkers. Maar als je het geheel gewoon luistert als luisteraar, ervaar je het wel als één groot orkest die alles doet of zo. Ik ben wel trots op hoe dat gelukt is allemaal. Oké, dus de strijkers die jij bedoelt, die heb jij daar links zitten volgens mij. Misschien kun je die aanzetten. Zet ik de strijkers aan die jij tof vindt. Karel haar drums. Dan hebben we wel een beetje de trotse instrumenten erin zitten. Van plug strings tot Could you ever dream that I have never dreamed a night like this? te gek om dit zo te mogen horen. Super dat jullie er waren. Graag gedaan. Super. Dat was leuk. NPO Radio 2.